Joop Goossens is een bekende naam als het gaat om grondverzet en de laatste jaren ook voor, of eigenlijk tegen, verstopte riolen. Maar sinds kort heeft Joop Goossens er een nieuw bedrijf bij, namelijk Joop Goossens Tuin en Park. En daarom hier aan tafel Joop Goossens, maar ook Thij Curvers. Welkom Joop en welkom Thij. Ja Joop, eerst een vraag aan jou. Hoe ben je op het idee gekomen om een tuin- en parkwinkel te gaan starten? Nou, dat was eigenlijk niet zo moeilijk. Vanuit het verleden zijn we begonnen als hovenier. En wij werkten met de producten die wij nou eigenlijk verkopen. En ja, die winkel die kwam op een pad. En ik dacht van, god, dat is nou echt een mooie aanvulling op het huidige wat ik nou doe. Dus dat paste gewoon helemaal goed. Ja. Ik had er meteen een goed gevoel bij. En we zijn ervoor gegaan. Ja, maar die winkel ligt niet in Venray, maar in Horst. Waarom Horst? De winkel ligt in Horst. Daar zitten ook onze klanten. Waar we de winkel van overgenomen, dat was Vitelia. Een corporatie was dat. En Vitelia wilde op een gegeven moment alleen maar voer verkopen. Bulken. Okay, dus het was eigenlijk al een bestaande winkel, alleen jij hebt nou je eigen... Ja, wij hebben onze eigen identiteit eraan gegeven. We zijn ook naar een andere locatie gegaan in Horst. Dus we zijn naar de Industriestraat gegaan, de weg tussen Horst en Zevenum. Dus even waar kunnen de mensen ook uit Venray jou vinden? Die kunnen ons vinden op de Industriestraat 25 in Horst. En dat is gelegen tussen Horst en Zevenum. En Zevenum, goed zo. Ja, en Thij, wat is jouw rol dan binnen het bedrijf, voordat ik jou een vraag stel? Ik ben chef werkplaats en ik doe ook een groot gedeelte van de verkoop. Ja, wat heeft Joop Goossens Tuin en Park, de winkel, allemaal te bieden? Nou, een groot scala aan merken. Ja. We hebben bijvoorbeeld Husqvarna als A-merk, John Deere is een A-merk. Dan nog verschillende kleinere merken, Castle Garden, Kramer, GTM, Silky. Zeg maar, eigenlijk alles op het gebied van tuin en park. Ja, dus veel merken, maar waar moet ik dan aan denken? Aan grasmachines? Grasmachines, kettingzagen, bosmaaiers, vegers. Ja, noem maar op, alles wat in de tuin- en parktechniek gebruikt wordt. Want wie zijn jullie klanten? Vooral, ik denk dat het percentage 25-75 is, 25% bedrijven en 75% particulier. Oké, dus eigenlijk kan iedereen gewoon bij jullie terecht? Iedereen kan bij ons binnen, het is vrij laagdrempelig. Je hoeft de schoenen niet aan de deur te zetten. Dus, dat is fijn. Ja. Op welk gebied is Joop Goossens Tuin en Park onderscheidend als je het vergelijkt met andere tuin- en parkwinkels in de omgeving of in Nederland? Nou, ik denk de grootste onderscheiding is dat we zijn een klein team wat al echt wel vele jaren samenwerkt. Ja, wij zijn als klein team ook voor de klant tevredenheid. De service hebben we hoog in het vaandel staan. Maar ja, dat heeft ieder bedrijf. Ja, maar goed. Ja, maar je moet het zien. Ja, de mensen tevreden zijn te houden. Ja, en hoe doen jullie dat? Strakke, goede service. Service is eigenlijk het sleutelwoord in het hele verhaal. Ja, nog belangrijker dan de verkoop? Nee, de verkoop. Het mooie ook eraan is dat de mensen overal, zeg maar de gewone monteur, ook iets aan de klant verkopen. En dat wekt toch een vertrouwen. Ja. Dan, die mensen denken toch van, oh, die kan dat ding van haver tot schort uit elkaar halen, dan zal het ook wel een goede zijn. Oké, nou, dat is punt 1. Maar ik neem aan dat jullie op meerdere punten onderscheiden. Nou, waar wij ons ook op willen onderscheiden voor de professionele markt, en dat is de beroepszager, zeg maar. Dat we een hele scala aan motorkettingzagen hebben. Maar ook niet vergeten de handsnoeigereedschappen. Kijk, snoeischaren, Velco is in de kwekerijbranche zo wel een bekende speler. Silky snoeizagen, dat zijn de handgereedschappen. Ja. En verder hebben wij ook een scala aan pompen voor de tuinberegening. Dus, en niet te vergeten de robotmaaier, wat nu toch een opkomst is. Ja, is dat zo? Dus, ja, mensen willen liever vakantie vieren als grasmaaien. Ja. Dus, en daar spelen wij goed op in. Ja, maar jullie hebben, tenminste dat las ik, jullie hebben ook al het nieuwste model van 2018. Ja. Ik moet eerlijk zeggen, ik zit niet heel erg in de grasmaaiertjes, maar vertel, wat is dan zo'n nieuw model? Wat is daar zo apart aan? Vertel jij maar. Dat is een maaier met opvang met een vijzel. En dan denk je van een vijzel, maar dan wordt het gras zeg maar, wordt opgeschroefd in de bak en niet erin geblazen. Dus er gaat ongeveer 2 keer zoveel gras in die bak als wat er normaal als je het erin blaast. Als je het erin blaast zit het heel luchtig in de bak. Als je het erin schroeft, zeg maar
opdraait, Ja. dan krijg je echt dan wordt er gewoon ingeperst. En die bak is echt zo zwaar dat je met een spindelmotor gelift moet worden dat je hem bijna niet kunt tillen. Dus, Maar dan hebben we het echt over hele grote grasmaaiers. nou, dat valt wel mee. Dat kan eigenlijk een particulier met zeg maar de 1500 meter gras vanaf die maten. Dat is wel een groot gras. Maar die kan... Nee, is het goed dat je er even bij vertellen. ja, maar goed, die kan er wel met uit de weg. En waar het normaal blijft liggen, Ja. zou je het nou op kunnen rapen. Oké. Joop, heb je nog meer toekomstplannen? Want nou ja, goed, ik vertelde net al, we kennen je van het grondverzet, de rioolwerkzaamheden, nou dit. Waar Ja. stopt het? Nou, dat is een goede vraag. Die wordt me wel vaker gesteld. Ik denk dat ik die vraag kan beantwoorden als ik ga bedenken, misschien ga ik wel een keer met pensioen, weet ik niet. Tot ik dan het Nu klaar al? heb. Nee, ik vind het werk nog hartstikke leuk en ik hoop dat nog heel lang te doen. Maar de vraag die je me stelt, waar houdt het op? Ik weet niet wat het ophoudt. Het is nog wel iets, de winkel hebben in Horst liggen. Wij zijn een verreisbedrijf, we blijven ook een verreisbedrijf. En voor onze toekomst zou het toch nog wel eigenlijk iets zijn om toch ook wel een winkel in Venray te kunnen openen. Waar eigenlijk een soort balie, geen werkplaats erbij. Want dat is hier in Daam dat we in Horst een hele grote Dus het werkplaats ligt hebben. te dicht bij elkaar Ligt te dan? dicht bij Ja. elkaar. Dus wij kunnen het wel faciliteren met ons vervoer. Als mensen in Venray dan op een locatie maaimachines ter reparage kunnen aanbieden. Of voor het slijpen of winterbeurt. Of nieuwe verkoop. Dat kan. Dus, maar dat is misschien nog een toekomstmodel waar we... Ja. Eerst Horst. Eerst Horst. Nou, stel dat die winkel in Venray er komt, kom je gewoon een keer aan tafel om dat te vertellen. Doe ik zeker. Heb ik nog één vraag aan jullie. Is jullie eigen tuin al winterklaar? Ja. Ja. Met al dat gereedschap dat jullie in je Ja, eigen natuurlijk. winkel verkopen natuurlijk. Ja. Goed zo. Nou, dames en heren, ik verwacht dat er heel veel mensen in ieder geval de weg naar Horst binnenkort weten te vinden. Mag ik jullie heel hartelijk bedanken. Dank je wel. Ook. Goed zo.